Ja, hier kan je dus wat zien, hè? Kijk, dit was eigenlijk de allereerste scheur die ik zag. Dat liep vandaar zo naar beneden, die kant. Jip, in een leiden van het doktershoes, lust het beton stil als het wit. Ik was gelukkig in de omstandigheid dat ik de financiële middelen kon krijgen. Eigenlijk. Want het was een pensioenvoorziening die ik gebruikt heb. Maar er zijn dus mensen die dat niet hebben. En dan? Wachten tot je huis in elkaar stort. Is de enige oplossing. Ook deze, ja. Een hoger inkomen door een lager slootpeil. Gericht op landbouwers is helemaal gericht op het feit van het verbeteren van de productiemethode voor een grotere productie tegen lagere kosten. 1970. Specifiek gericht ook op Friesland. Hè? Het is niet algemeen, het is specifiek gericht op Friesland. Ja, hij doet het prima, ja. Echt. Top. Wat kost het zo'n ding? 100.000 euro. Maar ja, maar alleen nog de robot ben je er helaas net. Want hij moet ergens staan, de kei moet er goed heen komen kennen. Dus moet ik altijd wat beton en een hakje omheen. Dus dan praat je gewoon wat meer helaas. Maar Clay, dit is een investering, hè? Die hoef je net elke jaar te doen, geloof ik. En hoe lang is dit dan mooi? Nou, ik hoop dat deze 25 jaar mooi gaat. En intussen zit er wel een keer gereviseerd door een maat of zo. Maar in die tijd moet je hem dus uitlossen. En stroom er nou, Nick? Ik ga er nou aan. Ik ga er direct even af. Hier zit wat zit wij? Zo'n 10 meter veen onder. En dus dat is één grote spoens. Er loopt een klooidekje bovenop van een hele meter tot een meter. En door hier heen heb ik het zakje jongen. Het water komt steeds meer omheen. Dus dat betekent dat de bodem, het maaiveld, steeds meer daalt. In de jaren 80 is er massaal een waterpeilverleging dienen. Dat is een samenwerking van de wetenschap, provincie en de boeren. Dat verheugt de bewerkbaarheid. Je boeren kon eerder en langer op het veld. Dus dat hier een productieverhoging tot gevolg. Dus de boeren winnen er heel blij mee. Alleen na het jaren is dat wel bleken dat daardoor het veen wat droog is komt te staan. En dat de oxidatie tot gevolg hier van het veen. En als het veen oxideert, dan verdwijnt het en dan zakt de bodem. En het zit een soort CO2. Ja, klopt. Dit is het kenniscentrum Belangenvereniging. Nou, hier staan allemaal veel mappen met die allemaal publicaties, krantenknipsels, rapporten, tussenreportages, bijstellingen, visies, verslagen van klankbordgroepen en vele andere publicaties die allemaal tot één doel hebben geleid: vertraging van de oplossing. Ik heb hier dan ook een aantal jaren met veel plezier gewoond. Ja. Maar plotseling merk je van, er zit een scheurtje. Maar ja, het is een oud huis en ik heb meer ervaring met oude huizen. Dus dan raak je niet onmiddellijk in de paniek als er een scheurtje in zit, want zo'n huis beweegt. Ja. Het huis blijft altijd bewegen. Maar het frappante was dat die scheur eigenlijk bijna per dag groter werd. En dan ga je eens denken van wat zou er aan de hand zijn. En ik heb dat toen ook met buren besproken, van hebben jullie dat ook? En toen werd ik eigenlijk voor het eerst geconfronteerd met het feit van ja, het zou wel eens kunnen zijn dat de fundering verrot is. Door het lege waterpeil, in de omkrieken van Ichten, rotte net alleen nog het vingervoort, maar ook de droegstaande peelkoppen onder het huis van Van den Brink. Het kost het hem een slompen yield.
Al gauw jucht hij de Belangenvereniging Funderingsgedupeerde Nederland op om de skeer vergoeden te krijgen. En dan kom je in contact met een organisatie als Weterskip Friesland. Uiterst deskundig, met heel veel juristen, die je exact kunnen uitleggen waarom ze niks hoeven te doen. Een zeer gedetailleerde uitleg. Dan kom je in een soort Kafka-achtige situatie terecht. Dan komt er een zogenaamde schadecommissie bij je over de vloer. Die gaat onderzoeken wat er aan de hand is. Dat is een schadecommissie van onafhankelijke deskundigen, maar die wel betaald worden door het waterschap. Dus die onafhankelijkheid, de uiteindslag is al bekend. Maar er wordt van alles gedaan. Er worden gaten gegraven, er wordt onderzoek gedaan, er worden pijlbuizen geplaatst. Maar allemaal met één uitkomst. Het is niet onze verantwoordelijkheid. De Veenweide, waar het mee begon, eigenlijk in 2014. Toen was er al een keurig boekje in 2014 over de aanpak van de Veenweidevisie. In dit boek staan heel veel visies over wat er zou moeten gebeuren. Maar de enige visie die uitgevoerd is, de nuloptie. We doen niks. In 2015 is de Friese Veenweide-visie gepresenteerd. En aan de hand daarvan heeft het wetenschap gezegd van wij willen graag proeven dwang met onderwaterdrainage. Dus toen in 2016 is dit perceel om een 6 meter draineerd. En is het waterpeil verhoogd om te zien van kunnen we dat water, ik bij het veen krijgen dat dat vochtig bloot. Dankzij die onderwaterdrainage broedt het veen water. Krijgt minder bodemdaling en krijgt minder CO2-uitstoot. En misschien krijgt ook wel wat minder droogte skiën. Ja. Nou, werd toch met zo'n droge zomer die we nou gewoon hebben, dat het water meer bij het gas komt en dat het meer opbrengst krijgt. Hier zitten. Van het zomer zie je het op 1 meter zien onder het maaiveld. En bij de onderwaterdrainage zie je het 60 centimeter eronder. Dus dat scheelt 50 centimeter. Drains binnen buizen eigenlijk, met alligaties erin en tapijt eromheen. Dat kan het water heel makkelijk in die buis komen. En dan kan het ook weer van de buis de groen in komen. Want dat is het mooie van onderwaterdrainage. Normaal voert alleen maar water uit, draineren, uitvoeren. Maar hier laat de drain onder water. Dus simmers, als het lomma hier hartstikke droog is, als het 1 meter zien onder het maaiveld zit, dan gaat het water vanuit de sleet, via diezelfde drain, gaat het juist het lomma in. En zorgt dat het water heeg steen bloedt. We proberen dat nu op 8 locaties in de hele provincie, representatieve locaties. Plak maar heegveen, plak maar leegveen, plak maar het zon heel heeg, het zon volle dieper. Plakken maar een klaaidek en plakken zonder klaaidek. Dus alle smaken veen en ondergrond die we hebben we nou in die proef zitten. Ja, en dan meten we hoe gaat het met de grondwaterstand, maar ook hoeveel gas helst er uit. Helst er 12.000 kilo droge stof uit, of 8.000 kilo, of 15.000 kilo. We meten ook hoeveel CO2 eruit komt. Kijk, het gaat er toch om, kan je als gedupeerde aan tafel komen bij de bewindvoerders, de bestuurders eigenlijk. Kan je je geluid laten horen daar. En dat wordt tot nog toe... is dat gelukt, om dat niet te laten gebeuren. Het waterpeil wordt met de gemalen van het waterskip omleegpompt. Daarom vindt Van den Brink dat het waterskip voor de skiën onze wenning opdraaien moet. Hij verliest de rechtszaakje roer. Want de rechter is van betinkt dat Van den Brink op zijn meest bezwiermaatje maten hield in het peilbesluit. Dat het talierde dat het groenwater omleeg hier. Ik ben ervan overtuigd dat 90% van de bewoners absoluut geen idee heeft wat peilbesluiten tot gevolg hebben. Dus iemand die in een woning woont, gewoon al en niet betrokken is bij waterhuishouding, gaat geen bezwaar maken tegen peilbesluiten. Dat watervalletje, dat was het oude niveau toen het gemaal gebouwd werd.
Maar intussen is het water zo ver gezakt dat dat niet meer gebruikt kan worden en er hier dus een modern gemaal staat. Een schatting heeft aan 4500 huizen in het lege midden problemen met de fundering door de lege groenwetterstongen. Nog steeds verwijst met name het waterschap, maar ook de provincie, naar gerechtelijke uitspraken die daarover gaan. Van de bewoner is zelf volledig 100% aansprakelijk voor schade aan de woning. Gewoon juridisch via uitspraken van de Hoge Raad. Maar de werkelijkheid is, de schade is ontstaan door maatregelen in het algemeen belang. Het ging om de landbouw en die moest dus geholpen worden. En om dat algemene belang te dienen, moest het waterpeil omlaag. Dat is dus algemeen belang. Maar nou is het vreemde dat als je schade lijdt door algemeen belang, je niet gecompenseerd wordt. En dat speelt heden ten dagen ook nog steeds in de huidige Veenweidevisie. Er is nog nergens in de Veenweidevisie een regeltje opgenomen waarin staat dat als ten gevolge van maatregelen, straks is het ook waterstijging, als ten gevolge van die maatregelen de individuele burger schade lijdt, is er geen nadeelcompensatie. Behalve voor landbouwers. De hele verhaal valt over de boeren heen. Je hebt hier een 900 boeren die rekken worden terug de Veenweidevisie, lekker het samensteden, die ermee te kraaien hebben. Maar er zijn allerhande plannen. Places ervoor, zit hier in Sint-Wurgen ervan. Overal had men ideeën gewoon van hoe die boeren werkje maken. Die zijn net altijd realistisch. Gewoon die kennen vanuit, dat kan je niet in het dorp bouwen, lezen dodden in Nederland in te fretten. Nou, dan jou is net een dritmalken meer. Dus er zitten allerhande aannames in die plan dat hele mooie viergezichten jouwt, maar die net realistisch zijn. En een boer is een ondernemer. Die zit al heel lang vaak op die grond. Die moet daar zijn geld verdienen. Die is dus zo'n dagen in de week die daarmee aan de gang. Net dat hij daar een mooi viergezicht had, maar er moet gewoon geld verdienen worden. En dat geld, daar markeert het heel vaak op bij dat soort plannen. Naast komt de wind. Maar de handen hier. Lees door de T. Voor wie geïnteresseerd is, dat kun je bij aliexpress.com zo bestellen. Het duurt waarschijnlijk 3 weken voordat het er is, maar het kost niks. Je kunt het ook voeren aan de koeien. Persoonlijk vind ik dat een bijzonder interessante. Want dat betekent dat je dichter bij het huidige gebruik blijft. Binnen het Ljouwert Friesland 2018 project Places of Hope is 8 maanden lang werken om een plan voor alternatief veengroeidegebroek. Want als dat waterpeil weer omheen gaat, dan kan er net meer borken worden op de wijze zodat dat ontnota gaat. Daarom rekenen de deelnemers 4 alternatieve bedrijfsmodellen terug. Eerste model is die van de circulaire boer. In kwart zijn een lietsere boer voor het zijn vee maar de stengels van de eiwitrieke torenbout, die hij zelfs verbouwt op zijn nou volle wietere veengroeidelaan. Daar staan onze leesdodders. Dit is een heel klein experimentje en dit doen we ook met allerlei partijen uit de regio samen natuurlijk. De voedingswaarde is onderzocht door de Wageningen Universiteit en is vergelijkbaar met wat ze noemen vogeltjesgrasland. Dus dat is niet optimaal, dat is niet je meisnede, maar het levert wel wat op. Je kunt wel zeggen, we gaan een veldje leesdodders kweken. Maar dan is de eerste vraag dus al, hoe doe je dit? We weten uit andere experimenten dat je in ieder geval voor die grote leesdodder zou je ongeveer 20 centimeter water moeten hebben voor maximale productie. Je moet er nog mee pompen. Nou ja, dan moet je dus in zo'n klein proefveldje als dit, zou je dus zeker in zo'n hele droge zomer als deze op peil moeten houden. En dat kan inderdaad je watervraag alleen doen toenemen. Dat is een heel serieus punt hoor. Dus je moet je afvragen of je dat moet willen. Maar dat hangt er heel erg van af. Hè? Dan kom je bij, wat is je doel?
Er groeit van alles en nog wat tussen die listdorrels. We hebben bijvoorbeeld gisteren ook vegetatieopnames gemaakt. Dan kwamen we dit tegen. Dit is mattebies. Mattebies is wat we vroeger gebruikten voor het vlechten van matten. En die lijkt zich uit te breiden. Dat is wel iets waarvan ik denk, van, nou, daar moeten we ook eens even naar kijken. Zou je niet mattebiezen kunnen telen in plaats van listdorrels? En dan kun je dan weer andere dingen mee. Hè? Want met alleen listdorrels, ik zie het niet met alleen listdorrels gebeuren. Dus je moet meer alternatieven hebben. En uiteindelijk natuurlijk ook voedsel. Als je voedsel kunt produceren, dan heb je een hoogwaardig product. En dan heb je iets wat sneller zou kunnen concurreren met de veeteelt, denk ik. Wilde rijst wordt natuurlijk ook wel naar gekeken. Vind ik ook een hele interessante. Wat je nog maar meer kunt verzinnen. In november vliegen hier, een paar uren voor de eindmanifestatie van Places of Hope, presenteren 900 boeren haar een eigen veengraaideplan. Als tjenloed zijn alle wilde plannen die nevens deze boeren niet maar de werkelijkheid te krijgen hebben. Aan de voorkant hebben we als landbouw wat twijfelen als je veenoxidatie beperken willen en het sletspijl omheen door, dat dat nou precies de goede maatregel is. Inmiddels weten we, door hoorde onderzoeken, dat sletspijlverheging op zich en alleenig nauwelijks invloed heeft op het beperken van veenoxidatie. We weten dat kleidekken het verzwaart dat er een behoorlijke variatie is aan veenoxidatie. Op sommige plakken, met het wolfverwaartje, gebeurt het net. Wij vinden als landbouw dat er een behoorlijke tunnelvisie leidt op CO2-reductie. Wij praten op dit dossier alleen nog maar over CO2 bij pijlverheging. Maar bij pijlverheging verhoort er wat in de emissie van methaan en van lachgas. En jongens, let wel wezen, methaan is 26 keer zo sterk en lachgas 264 keer. Dus als we sleutelen jongen het pijl, dan moeten we net alleen naar CO2. We weten dat de alternatieve teelten, Lisdon, Torenbouten, ja, daar staan prachtige verhalen van in de krant. Hè? Maar jongens, voorlopig is het nog niks en altijd wat wordt is de niesmarkt. Dus we moeten wel reëel bloemen maken. Ja, nou, maar zoals inderdaad maar aan- en afvoersysteem de middel van ontwennen. Er was de draagkracht behouden van en dat is eigenlijk wat dit dan. Niet allemaal zo. Het doel van de veengraaidvisie stiet helemaal net ter discussie. Het doel van een visie is het beperken van warmdaling. Daar denk jij wij voor. Maar wij willen het wel op een andere manier doen. Wij willen sturen op grondwater en warmvocht. En het laatste, ik denk dat dat ook wel belangrijk is, we willen de kool in het land houden. En die zit ik erbij omdat we, en Geert refereert er ook al aan, omdat we ook wel plannen houden rond hier, waarbij sommige partijen het pijl saai brengen wil, dat de keihard zwemmen moeten. Is dat zo? Als je het water verhoogt? Ja. Als je het slootwaterpeil verhoogt, dat leidt toch ook tot een hoger waterpeil in die grond? Nee, daar ben je statenleden in de zaal. Die hebben oude rond december ben je bij boeren op excursie geweest. Ja. Waarbij de sleet slucht volsteen. Ja. 10 meter het loon in, koele groeven en grondwater zit op een meter. Ja, dat helpt net. Dat helpt net. Nee. Maar toen men die veenweide verstelde, ging men er wel vanuit. Dat ging men wel vanuit, ja. Ja. Als je 12 jaar lang zit te vissen en de dobber heeft nog niet eens bewogen. Zo voelt het. Er is nergens een signaal dat je denkt van ik word serieus genomen. En niet alleen ik, maar de problemen van 4500 gezinnen worden niet serieus genomen. Zoek het maar uit. En wij doen niks, dat weten we zeker. Dat is wat er gebeurt. Maar de politiek kiest op dit moment voor verdelen en heers. Probeert door allerlei maatregelen boeren en burgers tegen elkaar op te hitsen. Letterlijk op te hitsen. Om te zeggen van we moeten de boeren helpen. En die moeten onderwaterdrainage doen. En we moeten de boeren financieel steunen, want dat is belangrijk voor Friesland. Maar het idee van wij zijn een bundelende kracht, we gaan met elkaar het probleem oplossen. Dat ontbreekt op dit moment. Maar misschien is er nog wel een Places of Hope wat daar verandering in kan brengen. Maar ik geloof er niet in. We hebben Friesland dooraderd met een Friese boezem.
die voor de aan- en afvoer van water zorgt. Boezempeil is 52 min NAP in centimeters. En als het polderpeil steeds verder zakt en het maaiveld in de polder als gevolg van veenoxidatie steeds verder zakt, dan komt het hoogteverschil wat die boezemkade moet kunnen tegenhouden, wordt steeds groter. Dus er komt steeds meer spanning op die kades te staan. En dat is voor het vetterskip ook een heel belangrijk aandachtspunt van tot hoe ver kan dat? En het vraagt van ons ook steeds grotere investeringen en inspanningen op die boezemkeringen om die veiligheid te kunnen garanderen. Dus het veenweide-dossier heeft niet alleen aspecten voor de landbouw en kostenaspecten voor het wetterskip om maar steeds dat water hoger op te malen naar de boezem, maar ook een veiligheidsaspect voor een groot deel van Friesland. Van, kunnen die kaden tot hoe lang en tot hoe ver en met welke inspanningen of investeringen kunnen we dat met die kade in stand houden. Dus dat is wel een belangrijk aandachtspunt erin. In 2015 was de Veenweidevisie een goed kader. Want er zit een politieke, dus democratische afweging zit erachter. Wat niet wegneemt dat als je inmiddels naar het veenweidegebied kijkt en naar de veenweideproblematiek, dat er weer opnieuw naar dat kader gekeken zou moeten worden door provincie en wetterskip samen. Goh, zijn er nog mogelijkheden? Zijn er nog aanleidingen om verdergaande maatregelen te treffen? Met vele stemmen bonden we fragmenten als stof aan een veel te kleine wereld dat in het water viel en eiland werd. Waardoor beweegt, weten we niet. Ijdele hoop misschien. De wind uitgezonderd. Ja, nee, absoluut. Waar wordt dan aan gedacht? Waar zou jij aan denken? Heel zelf in bedrijf. Ik heb net overgenomen, dus ik heb ongeveer 1 miljoen schuld. Ik moet aan rente en aanbelasting doen en de Rabobank ziet me aankomen. Het gaat om de bewerkbaarheid van de grond. Kijk, gras dat groeit bij wijze van spreken het beste als de water tot aan het maaiveld staat. Maar je moet erop kunnen. Dat is het belangrijkste. En we moeten echt in het veenweidegebied van Friesland moet je echt het beeld hebben. Als we een bepaald pijlniveau doorvoeren zoals de Staatraad nu voor ogen hebben, dan een beetje afhankelijk van hoe we rekenen, maar dan zijn we al snel 500 tot 1000 hectare die sowieso al niet meer te gebruiken is. Gewoon niet meer te gebruiken. Kan je gewoon afschrijven omdat het gewoon veel te kleddernat is. Er is niet op te komen. Een voorbeeld vanochtend, we hebben een nieuwe riool. Adviseerder vanuit het waterschap. Vanochtend gebeld, 5 minuten in de wacht gestaan. Een collega van mijn riool, in Leeuwarden, die nam de telefoon op. Waar gaat het over dan? En ik dacht, als ik zijn rechtstreeks nummer had gehad, dan had dit in 1 minuut klaar geweest. Ja. Maar nee. Dus ik pleit er heel erg voor, ik ondersteun het van harte om gewoon zelf weer meer verantwoordelijkheid te nemen als agrariër en zelf het waterbeheer op ons te nemen. Ja. Vertrouwen. Het is niet de landbouw die gevraagd heeft om een pijl onder het maaiveld van 1,20 of 1,30. Dat hebben we helemaal niet nodig. Sterker nog, dat willen we niet eens. Het was het waterschap wat het nodig heeft om in dat hele pijlvak voldoende droogte te realiseren. Ja, die kansgebieden zijn eigenlijk de klassieke natuurgebieden. En ik denk dat in de provincie met name men heel erg blij zou zijn als het Rijk zich er meer gaat bemoeien. Want dan kun je weer iets een paar jaar uitstellen. Dan moet een ander het gaan doen. Ik denk dat als we aandringen op een landelijke aanpak, dat voor provinciale bestuurders dat een ideale uitwijkmogelijkheid is om te zeggen, wij hoeven niks te doen. Dat geloof ik niet. Ik hoorde hier in Friesland eigenlijk heel weinig over die 28.000 huizenbezitters die op termijn risico's lopen vanwege de houten palen onder hun huizen. En ik zie ook dat dat in de landelijke discussie veel te weinig aandacht krijgt en dat dus het voortgaan van het huidige landgebruik en het mitigeren, zeg maar, ook het helpen van de agrarische sector om toch maar door te kunnen blijven boeren zoals ze boeren, dat te veel de boventoon voert. Dus het is ook belangrijk dat zowel landelijk als provinciaal die andere belangen veel meer in beeld gebracht worden. Of je dat nou doet met een maatschappelijke kosten-batenanalyse, maakt mij allemaal niet uit. Maar ik zie die discussie nog steeds te veel gedomineerd worden door de belangrijkste grondgebruiken. En daar moeten we eens een keer vanaf.
Dus dat zou dit atelier hopelijk ook kunnen bijdragen. Maar gewoon als individueel mens en vanuit de beleving wat ik hier heb getoond, wat het voor mij doet, spreek ik altijd de hoop uit dat we hier niet weer 10, 20 jaar over discussiëren en praten en plannen maken, maar dat want er is echt een enorme grote urgentie. Dat er gewoon korte metten, maar en echt dingen die snel kunnen ook snel gedaan worden. Veel durf in de politiek. Ja, oké, helder. Wat is dat mooi green, hè? Ja. Dat is afgelopen zomer wel anders. Ja. En toch, hè? 2 dagen na het rein, de eerste reis, maar in augustus weer wat prachtig mooi green. Hoi, versweer, hè? Wij moeten een stip op de horizon zetten, waar we heen willen. En ik en heel soort boeren die maken het punt van erkennen nog het trommeitje. En dat geldt voor de hele maatschappij, denk ik. En pas als je realiseren wat de impact herkent, ja, dan kan je over een deltaplan van je weide nooit ingaan. Hè? Maar dat moet wel breed maatschappelijk. En dat kan net zo wezen dat je nou op bepaalde punten, bepaalde onderzoeken uitleeft en op basis daarvan snelle beslissingen nemen gaan, die uiteindelijk op lange termijn weinig invloed hebben. Ik heb volhouden dat je nog zit, we doen ook gedegen onderzoek en dat wordt het 4 jaar en dat we nou nog gemiddeld van 2 tot 4 centimeter zakje. Dan dat je nou beslissingen neemt en zitten van, we denken dat dat goed is en uiteindelijk blijkt dat hoe het zien hier dat we 10 centimeter zaken binnen op dat moment. Dus laat u er nou alsjeblieft een goed toernooi denken. Wat de politieke partijen nou voorstellen, dat het uiteindelijk weinig invloed op het draagvlak binnen de sector, binnen de minierskip. En dat draagvlak moeten we wel behouden. Uiteindelijk moet het gebiedsspecifieke aanpak van onderop, dat is het allerbeste. Want dan wordt het droegen door die minierskip. De wind stil en de zinnen luid. Stil, zonder vernedering. Het was bij jou.